Ik sla de trom en dreun de dromers wakker. Wie droomt, verraadt zijn vrouw, zijn kind, zijn makker. Geen eerlijk man kan zich gelukkig voelen als zijn gelijken die het goed bedoelen en nooit hun stugge nek hebben gebogen, door liederlijke landsknechten bespogen, getrapt, geslagen worden tot er dood. Word wakker, want de nood is groot. Ik sla het erom. Het is geen tijd voor zingen, voor maanlicht, minnepijn en mooie dingen, als de gerechten, onze zielsgenoten, in donkere martelkampen weggesloten, verteren zonder hoop op beter morgen. Als dronken loeders godenzonen worgen, moeten wij allen klaarstaan voor de dood. Word wakker, want de nood is groot. Ik sla het erom, stroomt samen, wij zijn velen. Mijnwerkers, komt met bijlen en houwelen. Gij boeren, scherpt uw zeisen en uw grepen, matrozen, neem de haken van uw schepen, en, jagers, laat met scherp uw jachtgeweren. Wij zijn de laatsten, en wij moeten het keren. Boven de knoet verkiezen wij de dood. Word wakker, want de nood is groot. Ik sla het erom. Wij zijn in nauw gedreven. Wij, die in vrede en vriendschap wilden leven, worden een zee van purperrode vlammen die zich een weg baant door betonnen dammen. Bezielde mannen die voor vrijheid vechten zijn sterker dan een troep betaalde knechten. Wij vrezen niets, de duivel nog de dood. Word wakker, want de nood is groot. Ik sla het erom. Eens komt een einde aan het lijden. Na deze lenden reizen zachte tijden. Dan bouwen we weer onze luchtkastelen. Dan mogen onze kinderen weer spelen. Dan glijden weer op het meer de blonde barken. Dan vrijen weer de paren in de parken. Het leven wint uiteindelijk van de dood. Word wakker, want de nood is nu nog groot.